Wat betekent leiderschap voor jou? Mijn naam is Pauline Mbundu. Ik ben voorzitter van African Young Professional Network. Leiderschap betekent voor mij dat je een visie hebt, ambities en een doel waar je naartoe werkt en dat je dat wilt realiseren. Niet alleen, maar dat je andere mensen weet mee te nemen in de ideeën die je hebt en dat je samen tot iets kan komen. Dat kan in politiek opzicht zijn, politiek leiderschap tonen om een land verder te brengen en verder te ontwikkelen. Maar het kan ook in een sociaal-maatschappelijke zin zijn of economisch, dat je een bedrijf weet te runnen en mensen inspireert om jouw visie te delen en te volgen. Maar ook sociaal-maatschappelijk, dat je binnen jouw omgeving als moeder, vader zijnde, een gezin kan runnen en verder kan brengen. Ik ben heel erg benieuwd naar wat leiderschap voor jou, voor jullie betekent. En zou daar graag 27 juni met jullie willen stilstaan in Concordia in Den Haag. En dan gaan we specifiek in naar wat Afrikaans succesvol leiderschap betekent. Tot dan, doei!